Rogstekers uit Weert en De Nul uit Roermond die speelden de Franse en Oostenrijkse overheersing in de 18e eeuw na. Onder politiebegeleiding arriveren de Weertenaren in Roermond. Uiteraard allemaal voor de show. In de 18e eeuw, die centraal staat, ging het er ongetwijfeld heel wat onvriendelijker aan toe dan gisteravond. Roermond werd toen bezet door de Oostenrijkers en de Fransen. Om stil te staan bij de Roermondse geschiedenis was er gisteravond een stadswacht die de Weertenaren niet de stad in wilde laten. Mensen met alleen maar leger onderwijs die hier in stad komen dus hier niet erin. Ja, dat kunt u vergeten. Dus niet Mondeju. Maar monsieur le promenant, dit zijn dames en heren uit Weert. Uiteindelijk mogen de Weertenaren Roermond dan toch in. Het is dan ook de verbroedering tussen de beide carnavalsverenigingen waar het om gaat. We hebben altijd een strijdgeveurtje, meer met de moelen wie het verder dan nemen. Maar in ons hart zijn we allemaal vast en veerders. En het is vanavond weer helemaal tot uiting gekomen. Zelfs burgemeester Henk van Beers van Roermond was uitgenodigd voor het verbroederingsfeestje. Ik denk dat het buitengewoon belangrijk is dat je het op deze wijze die verbroedering een handvat geeft. En u weet, wij zijn in Thorn en in Excelsior volop bezig met de inhoudelijkheid. En hier vandaag met de broederschap. En die twee elementen bij elkaar doen ons als Midden-Limburg lopen naar de toekomst. 2 jaar geleden waren de Roermondse Ulen al eens te gast bij de Rogstekers in Weert. Als het aan de verenigingen ligt, wordt het een traditie. En zoeken ze elkaar in de toekomst om het jaar op. En voor de